3, 2, 1. Geweldig! Geweldig. Vlogcamera oneven. We gaan dus dadelijk even naar Belsen, naar Sanssouci. Want ik ben nou uitgenodigd door de FNP. Je kent misschien wel die Friese Nationale Partij. Even een vraag. Ik kies toen een aantal nemers 4 FNP'ers op. Hier in de gast uit Karsman natuurlijk. Hoe trekken we Ja, nou. Ook het verrierd. Matten Bergen. Matten Van der Veen. van der Veen inderdaad. Dat is een FNP'er. Johannes Kramer. Nou ja, A.J. Soeboer, die gewoon ek. Zie je knallen, die gewoon ek. Ja, oké, maar en nog eentje die hege... Die hele man is die van die gekke bewegingen maken van die parkeergarage. Dat heb ik een FNP'er dag. Die werkt, van mij, ja, ik zei hem bij de parkeergarage, zei hem al wel zitten. Ja, wat... Maar hoe heet het? Ik ga een gulpje op mij ommaken. Dit wordt FNP en een gulpje op mij. Dat is net een goed teken. Geweldig. Heel benieuwd wat ze me te vertellen hebben, want ja, maar de volgende week is gewoon stemmen natuurlijk. Dus misschien kan je een oor helpen om even Peter stemmen. Wij stemmen toch altijd. Nou, dat weet, ja, wij stemmen ook altijd op, dat weet ik wel. Nou, vertel. Heb je net welke opstemming hier? Wat is die laatste stem? Waar is het op stemd? Zeg ik net. Ik maak eerst een nice in. Ik ga dus de stemwijzer dienen, hè? Oké. En dan kwamen we uit 50 plus. Oh. Nou, ik zei ik al bij ons in Friesland, ik ga de ziel. Dus misschien klopt dat wel. Nou, de hartstikke heel wat van de Friese graaien, toch? Het landschap. Ja, nee, wat wel weer. Ik vind Skriezen vind ik fantastisch. En het coulissenlandschap van Ja, dat vind ik geweldig. Het coulissenlandschap vind ik echt fantastisch. Want we gaan ook naar de Waardhoeken dan, hè? Ja, dat vind ik... Nou. Ben je daar hier naar binnen? Ja, hier. Hoekie. En dan, nou wees het dan wel. Oké, nou, ik ben vroeger ook geweest, maar dat is heel lang niet. Zo. Oh ja, zet. Nou, zo. Nou, Ben. Nou, dan ben we in Sanssouci. Bij mij staat Angela Soeboer. Goeiedag. Dat ben meester van de FNP. Je bent echt FNP'ers? Minimaal. Ja. Minimaal. Goeiedag, hè? Ja, dat klopt ook mijn naam. Nee, jongen, veenopstickers. Oh, veenopstickers. Oh. Ja, van ouders, jongen. Oh, Zeker, maar ik niet. Nou, wat is wel in je had ik? Proost, hè? Ik kan mijn boesje nog wel eens een keer met je. Ik ga mijn kost. Willem, als maar één taak leven. Ja, dat is goed, jongens. Ja. De blokken zijn dus als volgt. Eerst iedereen. Johannes Rietma speelt en Domus kan even een meet and greet hier en daar. Maar de meesten van het vast op een foto. Dat is even Sjen, doe je. Mag ik die wat vragen? Ja, natuurlijk. Ja? Nou, hartstikke leuk. Leuk als het even niet meer vlog wist. Dat dacht ik ook. Ja. We praten over de Fries kan het. Ja, je wist. Nou, mijn pak en beffen binnen Fries. Ja. Mijn mem is Fries. Ja. Mijn heid is een stadje in Ljouwert. Ja. Ja. Nou, ik ben wel Fries, maar ik dacht wel vol Nederlands. Ja, nee, natuurlijk. Dat is ook wel. Maar doe best nog een prutte in Friesland dan, hè? Kan het? Jawel. Ja. Ik dacht even in het Nederlands. Is dat... Ja, nee, best. Ja, natuurlijk. Ja, mijn hele familie woont in Friesland. Mijn pa en beppen wonen in Dronrijp. Mijn oom en tante wonen ook in Dronrijp. Marsum, vriendinnetjes Wiedkaart. Ja. Friesland is fantastisch. Ja. Ja. Ik heb niks zoals ontwon. Nou, hartstikke leuk. Wij zijn leuk Janne van, toch? Ja, dat toch leuk. Ja, geweldig. Ja, dat is. Geweldig. Jaapie, commando. Jaapie, commando. Jaapie. En op een gegeven moment in de buiten de gemeente wat dingen die zien wat, nou ja. Proost, hè? Het is super leuk om hier te zijn en vooral ook super tof dat iedereen er is. Ten eerste 5 weten, oftewel hey. Brengen de Friese vlaggen! John Mols op YouTube. Ja, dat is hartstikke leuk. Vooral ook collega's bij Safir krijgen om een hele gekke ding met bananen te doen. Zomaar even een kleinste film kan net even wat. Ja, nee, zeker hartstikke mooi blitz. Knap op de radio weer. Ja, dit is best goed, hè? Hé, die meesten geweldig. Waar zijn er ons naar de vlogs trouwens? Is de Friese media braaf?
Ja, festival. Ja. Ja, die moet het vol brutaal worden. Ja, vind ik het. Ja, dan moet je erin veranderen. Ja. En eigenlijk Inklappen beleken. ja, eigenlijk moet je gewoon je eigen markt die creëren. Gewoon Shell in doen horen om de rest van Nederland hoe het uitmaakt. En nou, Doe het serieus. Nou, maar dan krijg ik het interview gewoon in IJs met hier naar een tron. Maar als je wat eerst hebt, dan hebben wij een best een bijzondere situatie. Ja. Dan maak je een jij die kan weer opwerken met voort, maar voort nou in de hoeken. En gewoon rustig, want wij hebben vriezen en dingen is nog. Nee, Wie hebben we zijn, denk ik. Gas geven. Dat is het. Ja, hij stond erop, jongens. Ja, bedankt. Ja, ciao. Toen is het einde nog op. Nou, hartstikke leuk. Sjoen aan de Friese vloggen deze keer. Vond je het leuk, vind je een duim omheen. Vond meer zien, abonneer dan op de Friese vloggen. Is ik een iedereen aan ook of niet? Ja, kijk maar, ring al voort. Geweldig.